Natuurlijk ben ik altijd allereerst voor Nederland. En bij een WK daarnaast ben ik dan voor Argentinië. En bij een EK ben ik altijd voor Italië. Ja, want Italië, die komen altijd met prachtige voetballers. En hebben ook dat hele mooie shirt. En Italië is natuurlijk ook een fantastisch land. Wat denk je alleen al van de muziek in Italië? Ha! En wat denk je? En noem een Pavarotti. En wat denk je van de vrouwen? Hé, hey, in Italië. En wat dacht je van het eten, de pasta in Italië, de wijn? Dat is allemaal om te smullen. Dat is allemaal zo lekker. Dat heeft Italië allemaal. En dan die prachtige steden in Italië. Die Venetië, Florence, Rome. En het landschap. De Toscane, Umbrië. Wat denk je van de Amalfi-kust? Dat is allemaal Italië. En dan hebben we het nog niet eens gehad over de design. De Ferraris, noem maar op. Hé, hey, Italië en de mode. En als ik mezelf dan zo hoor, dan denk ik, goh, je zou toch maar Italiaan zijn. En je zal Gianluca heten, heerlijk toch? En wat denk je, dan heb ik het nog niet eens gehad over het volkslied van Italië. Wat ze altijd vol passie en liefde voor het land meezingen altijd. Ja, en dat, oh, dan houden ze elkaar vast. En voor elke wedstrijd van Italië is dat al een feest. Ja, en dan staan ze zo, hè. Hé, dan houden ze elkaar vast. Die Italiaanse spelers in de gang. Hé, Italia, Italia, Italia. Ze zingen het niet eens. Ze brullen het gewoon. Ze schreeuwen het gewoon. Ja, dat doen de Italianen. Donne, da, la, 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 la. De woorden hoef je niet te kennen. Het gaat om het gevoel. Hey, da, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. La, la, la. Bam, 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 bam. Ja, jongens. Wat een volkslied. En dan gaat het. Ja, la, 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 ja. Ah, het is zo mooi. Ja, kijk, en dan gaan ze hier. Nu zingen we zachter, zingen we zachter, zingen we zachter, zingen we zachter. Gaan we weer harder, gaan we weer harder, gaan we weer harder, harder zingen.